gaan wederom deze mannen weer aan u voorstellen. Uitkomend voor u WTC naar Doorn. Max de Wij. FCC Zoetermeer 77. Willy Korving. UWTC naar Doorn. Jochem van der Wijngaard. FC Barendrecht. Boyd Visser. FCC de Spuitcrossers. Chris Kuiper. Van de Wielies. Sol Meijers. Van de Spuitcrossers. Sylvian Freriks. En uitkomend voor u WTC naar Doorn. Brian Boomkens. Hij staat erbij of hij al gewonnen heeft, maar zover is het nog niet. Succes mannen. Gaat op de goede kant rond, dat zal zeker, want hij staat boven de lijst in en houdt in tot je als eerste mag kiezen. En hij zit inderdaad in de kop van het veld. Het is Brian Boomkens hier. Hij stond helemaal te juichen. Gaat hij met die grote benen uitvoeren? Het is in ieder geval hij nog steeds op kop. Tweede positie is voor de man uit Barendrecht. En dat zal dan Boyd Visser zijn op de tweede positie. Derde positie, de man van de Spuitcrossers. En is dat Sylvian Freriks. Het is nog niet gedaan. Het is de 230. Inderdaad, Boyd Visser op de tweede positie. Derde positie voor de 101. Sylvian Freriks. Houden we dit zo aan tot aan de finish. Het is Brian Boomkens heen. En de tweede positie is in ieder geval voor Boyd Visser. En Sylvian Freriks op een derde positie. Gaan we weer